Buiten zitten mensen, daar zitten mensen, hier zitten heel veel mensen. Kortom, we zijn in het Museum Elisabeth Weeshuis en in Culemborg. En daar gaan we schat graven. En ik heb een vermoeden dat het een bijzondere dag wordt. Goedemorgen. Dat is uw pop, hè? Ja, dat is Luusje. Dat is Luusje? Luusje. En is Luusje een beetje bijzonder naar uw indruk? Ja, vind ik wel. Ze is redelijk op leeftijd, ook al zie je het oud? Niet. Nee, maar hoe oud is ze, denkt u? Het is me wel verteld. Ja, 70 jaar oud of zo. Ja, ja. In koers. En weet u toevallig of het ook een beroemde pop is? Nee, dat weet ik niet. Nee, nee. Het lijkt een beetje Chanel, hè? Ja, Chanel. Maar ze kan zo bewegen en zit met draadjes aan elkaar binnenin. En bent u nog steeds een beetje weg van die pop? Ja, ik vind het heel, heel leuk. Je bent ermee opgegroeid, mensen zou ik zeggen. Mensen zouden meer met poppen moeten spelen. Nou, mijn vader. En, vader? Ja, ja, ja. Oké. Okay. En u heeft hem geërfd en waar bevindt die pop zich normaal gesproken dan? Die ligt bij mij in de wagentje, ook een antiek wagentje. Oh, en daar ligt ze dan in. Helemaal goed. Helemaal mooi goed. Te wezen. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd wat het verhaal erachter is, hoor. Ja. Ze ziet er niet onaardig uit, moet ik zeggen. Ik dank u vriendelijk. Ja. Ja, we kijken naar tegels. Ik vind het een hele bijzondere verzameling eigenlijk van tegels. Als je denkt aan wandtegels, dan denk je al gauw aan Delfts blauw en dat soort zaken. Dit is van een totaal andere orde, lijkt het wel. Het ziet eruit als een verzameling. Is het een verzameling? Ja, het is van mijn schoonmoeder geweest. Ja. En zij verzamelde ze echt. Ze had ze mooi in de gang hangen. Mooi op een rijtje en ze was er altijd heel trots op. Ja, ja. Ik kan het me wel voorstellen. Willem, dit is heel anders. Het is allemaal relief zit erin. Ja. Wat is dit? Ja, laat ik zo zeggen, ze hebben niet verder geborduurd zeg maar, op het oude idee van een platte tegel met daarop zeg maar, doorgestoft een voorstelling die dan ingeschilderd werd. Ja. Maar hier heb je dus eigenlijk een toch te maken met een soort nieuwere techniek. En ze hebben deze tegels als het ware gewalst, hè, waardoor je dat relief krijgt. En dan werd later met emailpoeders werd dat ingevuld. En dat is eigenlijk een soort cloisonné-techniek, ja. Hè, wat je in China en in Japan had. Ja. Dan had je die prachtige vazen met allemaal koperen zeg maar, eilandjes. En die werden dan ook ingevuld en dan gebakken. En dat is met dit ook zo gebeurd. Maar wat ik vooral leuk vind, is dat dit een naoorlogs procedé is. Maar wat eigenlijk zeg maar, slaat op de opbloei weer opnieuw. Hè, de schouders de eronder. Opbouwen en zo. Hè, en dat ja, en ja. Dus heel erg, laat ik zo zeggen, een heel enorm succes was dit. Deze manier van tegel maken niet. Nee. Commercieel gezien was het natuurlijk leuk. Het was iets nieuws. En wellicht dat er toch wel heel veel gezinnen dit soort tegels hadden. Maar dit is eigenlijk erg leuk omdat het allemaal zeg maar, over de oorlog gaat. Ja. Maar dit is, je zou zeggen, dit is verzamelobject geworden. Ja. Dat ja, is het ook. Ja, ja Westerhaven, want dit is allemaal Delftse fles. Ik zal hem even eentje omdraaien, dat je kunt zien. Kijk, je ziet hier, zie je dat potje,
En dat is typisch het potje wat gebruikt werd in Delft. Het is eigenlijk een soort, ja, een soort kruikje van glas. En dat en staat ook Delft onder. En daaraan kun je zien dat het een procedé was wat in Delft werd uitgevoerd. Maar in Utrecht deden ze het ook, hoor. Hetzelfde type... Het is even heel populair geweest. Ja, ja. Daar komt het op neer. Ja, ja. En daarna is het verdwenen als techniek? Ik geloof niet... Nee, je ziet het eigenlijk vrijwel niet meer. Nee. Nou ja, dat... Maakt het de spoorwegstaking vind ik ook interessant. Ik vind hem ook mooi, hoor. Ja, ja, dat was het eind van de oorlog. Ja. En dat was natuurlijk bekend dat het allemaal een foute boel was met de deportatie en al. Zijn er hier nog veel van? Want ik kan me voorstellen, juist mensen hebben het aan de muur hangen, dus dat gaat eeuwenlang mee, zou ik maar zeggen. Ja. Is hier vraag naar? Ja, ja. Ja, ongetwijfeld. Maar de vraag is niet groot. Het is niet zo als ik die tegels bij wijze van spreken in mijn etalage zou leggen, dat er volgende week iemand komt en dat ze absoluut zou willen hebben. Nee, tuurlijk, ze zijn leuk en er zal vraag naar zijn, maar je moet niet denken dat uit je handen weggetrokken wordt. Nee. Nou, hang er eens prijzen aan. Wat het zou doen als een verzamelaar enthousiast wordt? Ik denk dat je een prijs van misschien tussen de 70 en de 90 euro per tegel. Als je dat ervoor, als ik dat ervoor taxeer, dan hoop ik dat er iemand is die zegt van nou, dat wil ik er wel voor hebben. Okay. Ja. Mag ik even storen? Ja, natuurlijk. Want ik ben een beetje nieuwsgierig wat hierin zit. Ja, inderdaad. U heeft de kinderwagen meegenomen. Oh, dat begrijp ik waarom, ja. Zo. Wat is het? Kent u haar? Het heeft altijd in de familie gestaan. Ja. Ja, bij een tante. Ja. Maar is het een mevrouw met naam of zo? Ja, er staat aan de voorkant, wij zeiden altijd de bescheidenheid. Modestia, ja, dat zou iets met bescheidenheid. Ja. Het ding is loodzwaar, zeg. Ja. Daarom staat hij ook in de kinderwagen. Dat kan ik me voorstellen. En hij is daardoor geërfd aan mijn dochter, maar nou dachten we, nou, dat is een mooie gelegenheid om eens even te horen. En waar komt hij te staan? Hij staat nu nog bij mijn moeder wel. Ja. En ik ga over een tijdje verhuizen, dus ik hoop dat hij dan een plekje in ons huis kan krijgen. Daarom, natuurlijk. Ja, die pop die hebben we eerder gezien. Die stond bij u op de staattafel, hè? Ja, inderdaad. Ja, en ik was natuurlijk nieuwsgierig of het een beetje een bijzondere pop was. Echt, wist u het niet, maar u vond het in ieder geval een prettige pop, hè? Ja, daar waren we het over eens. Ja, dat is belangrijk. Mooie ogen. Ja, en ze is bij u terechtgekomen, zou ik maar zeggen, mevrouw van de popjes. Ja, natuurlijk. Ja. Peter. Ja, dat is waar. Waarom? Want meestal laat ik een pop met een porseleinen hoofd zien. Uh-huh. En dit is geen porseleinen hoofd. Dit is wat de Duitser zegt, masse. En je kan het papier mâché, maar je hebt ook een soort aardewerk, lijkt het wel. Een beetje, je zou kunnen zeggen, een combinatie van papier en lijm. En dan maken ze een klei soort van. En dan maak je dit hoofd. Adolf Hüls, König und Wernicke, Arme Marseille. Er zijn zoveel huizen in Duitsland geweest die een papier-mâché, een poppenkop, zo gemaakt hebben. Ze waren goedkoper. Veelal was er van porselein een hoofd van gemaakt, maar dan die mal werd in een goedkopere vorm in dit materiaal gegoten. Wat nu zo ontzettend toegankelijk is voor kinderen, is toch deze pop. Want? Ja, want omdat het nou niet dat porselein is, dat gevoel van daar kan ik niet mee spelen. En hier kun je eigenlijk mee spelen. Het is echt een pop. Ze heeft natuurlijk niet de kleding aan die, of natuurlijk is een beetje een raar woord, die eigenlijk in de tijd hoort. Want het is 1930 wanneer deze pop gemaakt is. Door Adolf Hüls in dit geval. Ze heeft een lijf, dat noemen ze een vijfdelig lijf. Dat betekent dat de armen en de benen niet
geleed zijn zoals ze zijn met scharnieren, waar die balletjes tussen zitten. Maar dan is het een vijfdelig lijf. 2 armen, 2 benen en een buik. Maar het is van prachtige kwaliteit, want vergis je niet, dit is wel papier-maché. Ja, ja. Dus als je denkt, kom, ik doe mijn pop in bad. Nou, dat moet je niet doen. Dan moet je niet doen. Nee. Maar de mooie glans zit erop. En dat wil ik eigenlijk hier ook een beetje. Want door het strelen van die wangen en het vet van je huid geef je dat aan haar en dat is wat beter voor haar. Dus een beetje een klein balsempje erop. Mm-hmm. Een beetje crempje. Mm-hmm. Dus in dit geval is het dus eigenlijk heel gunstig, een goede knuffel. Ja, een goede knuffel is goed. Precies wat je zegt. Ze heeft haar eigen pruik. Dat is veelal niet het geval. En dat kun je ook nog mooi zien. Als ik nog even haar beretje een beetje af mag doen. Ja hoor. Dan kun je dat hier nog zien. Mm. Bolletje piekhaar. Mm-hmm. En dan heb je hier zo'n katoen. Ja, daar wordt dus als het ware zo helemaal handgeknoopt, wordt dit er helemaal zo opgestikt. Laag voor laag. Dit is mohair. Mm. En dat is van een prachtige geit uit Australië. Ze heeft prachtige glasogen, een vrolijk gezicht. Ze is in prima conditie. En wat moet je dan meer over zo'n lieve pop zeggen? Heel goed bewaren. Want je bent, ze is 85 jaar oud. Mm-hmm. En uit de familie misschien? Ja. Maar heeft u er ook mee gespeeld, echt? Gespeeld? Ik zelf niet, nee. Want ik vind het toch, omdat ze al oud is, vind ik het wel spannend. Dus dan Ja. Maar ze ligt mooi te wezen. Thuis. Nou, dat is eigenlijk ook zo geweest. Want als ik zo even haar neer ga leggen en als je dan haar ogen ziet met die prachtige wimpers. Nou, dat vind ik wel netjes. Met die prachtige wimpers en het was op de oogleden nog. Dan denk je, wat is dit in 85 jaar voor zo'n toegankelijke pop waar je mee kan knuffelen en spelen? Is het prachtig bewaard gebleven? En hier hangt een prijs aan van tussen de 350 en 400 euro. Kijk. En eigenlijk zou je dit voor een pop van porseleinhoofd, dat maakt op dit geval niet zoveel uit, omdat hier in feite minder van is. Het Elisabeth Weeshuis waar we nu zijn, dat was het duurste weeshuis ooit gebouwd in Nederland. Dat stond notabene in Culemborg. Hoe kon dat gebeuren? Ja, dat is dankzij Elisabeth en het vermogen dat zij naliet aan de rechterarmen van Culemborg. Dat was enorm en daar kon dit prachtige complex van gebouwd worden. Het een nieuw weeshuis in 1560, dat was een unicum. Ja, hoeveel wezen zaten daarin? 48 in principe, er was plek voor 48 kinderen, maar het is niet altijd vol geweest. En er zijn ook periodes geweest waar er 5, 6, 7 kinderen in huis. Er is wel een moment geweest dat er 48 kinderen in hebben gezeten, dat ze vol zaten, maar dat is zelden gebeurd. Als wij denken aan weeshuizen, dan denken we aan liefdeloosheid, strenger regime. Waren het zulke treurige toestanden altijd? Dat ligt eraan in welke eeuw je zit. De 17e eeuw zwaaide een ouder echtpaar hier, de scepter, dus een vader en een moeder, mm-hmm. en, die getrouwd waren. En we hebben de indruk, dat staat nooit in de bronnen van hoe kinderen zich hebben gevoeld hier in huis, dat het toen alleszins redelijk ging. In de periode na 1818 is het wat lastiger, want dan is er een katholieke moeder en een protestantse vader. En ja, die konden het misschien niet altijd even goed met elkaar vinden. Dus dan breekt eigenlijk een moeilijke periode aan. En waar hoor je, merk je dan aan dat het een moeilijke periode was? Werden die kinderen geslagen? Werden ze, weet ik het? Nou, de kinderen, er waren meer klachten. De ouders vochten elkaar heel snel op, bleven heel kort, waren meer ontslagen. Dus op die manier zie je dat er een enorm verloop is en er zijn inderdaad ook kinderen die klagen. Er is een iemand hier in de stad, Otto de Beus, die regelmatig ook publiceert in de krant over de misstanden in het weeshuis. Maar goed, er zit altijd een andere kant aan de medaille. Er was voor de kinderen ook best ook wel iets leuks in het weeshuis. Uiteraard natuurlijk gewoon eten, de opvoeding, school, vak leren. Dat was een hele mm-hmm. belangrijke basisvoorwaarde om later op eigen benen te kunnen staan als je het huis verliet.
Maar ook het jaarlijkse uitje, het toneelstuk wat ieder jaar werd ingestudeerd en opgevoerd. En er werd ook samen gezongen, pianomuziek erbij. Dus ja, het denken dat er ook goede tijden waren, zeker, ja, voor de kinderen. Nou heb ik ergens gelezen dat in 1952 de laatste wees het weeshuis verliet. Ja, dan stel ik me ze voor, was er echt een moment dat er nog maar één wees in dit wees... Ja, dat was echt zo? Dat was echt zo, ja. En voor de betreffende jongen werd toen een andere oplossing gezocht, omdat hij inderdaad alleen hier in huis was. En dat was niet leuk. Dus, dat was 1952, maar goed, dat betekent dus dat jullie nog wel hebben kunnen praten met mensen die hier echt hebben gezeten. Klopt, ja, dat hebben we zeker. We hebben een heel groot aantal mensen nog weer opgespoord en geïnterviewd. En één daarvan is Arie Pothuizen. En we hebben ook een film gemaakt waar Arie in voorkomt. Ik kan even laten zien. En die verschijnt in de spiegel. Dit is meneer Pothuizen. Nou, ja, en hij heeft ons verteld over zijn jeugd in het weeshuis. En dat wordt nagespeeld in deze korte film. Nou zijn alle weeshuizen zijn verdwenen. Maar er zijn nog steeds wezen. Ja, maar inderdaad, er zijn wezen. Ook in Nederland zijn er nog wezenkinderen. Er zijn 32.000 halfwezen en ongeveer 320 volle wezen. En die zijn gelukkig allemaal ondergebracht of bij familie, kennissen, pleeggezinnen. Dus de weeshuizen zijn hier de wereld uit, maar... elders niet, hè? Elders niet. In zijn ze nog steeds. Maar wij vinden nu dat weeshuizen niet de beste manier zijn om een weeskind... Nou, zeker in Nederland hoeft het gelukkig niet meer. En helaas is dat natuurlijk in het buitenland, Afrika, Azië, Zuid-Amerika, nog lang niet zo ver. Ja, we kijken naar een mooi tafereel eigenlijk. Een heel vriendelijk tafereel, aansprekend. En dat is van u? Ja. Ik mag aannemen dat dit bij u aan de muur hangt, hè? Ja, ja. Hangt er aan de muur. Ja. Wat weet u er zelf van? Nou, dat het uit de familie komt en dat het van een kwinkhart is. Ja, weet u iets van de voorstelling af, wat we zien? Nou, volgens mij is het wij noemen het altijd de leraar met zijn leerling. Ja, maar is dat zo? Ja, dat waarschijnlijk wel. Dat is wel een goede interpretatie. Ja, het is overigens de zoon, ik dacht eerst misschien de vader, maar het is toch... De zoon, de vader, het komt uit de schildersfamilie, Julius Kwinkhart. Zijn vader heet Jan Maurits. Julius is geboren in 1734 in Amsterdam en daar in 1795 overleden. 18e eeuws schilderij dus, daarom heb ik het er ook uitgehaald, omdat we niet zoveel 18e eeuwse schilderijen kennen. Als je op straat iemand vraagt, noem mij eens 10, 17e eeuws, kunnen ze het allemaal zeggen. Rembrandt, Frans Hals, noem ze allemaal op, Van Baal enzovoort. Als je zegt, noem mij 10, 19e eeuws, kunnen ze het ook zeggen. Jozef Israëls, Mesdag, noem al die schilders maar op. Noem mij eens 10, 18 eeuws. Die zijn er niet. Tenminste, die kun je niet noemen. En hoe waarom? Komt dat? Omdat in de 18e eeuw ging onze economie natuurlijk naar beneden. Hè? De Gouden Eeuw was over. In de Gouden Eeuw was er een enorme productie aan kunst. Enorm. Dus je moet je voorstellen, van 1600 tot 1700 leefde er grofweg 5 miljoen mensen hier in Holland. Die hele eeuw. Er zijn even zoveel schilderijen geproduceerd. En bijvoorbeeld als je leest over reizigers die Holland aandoen, die verbazen zich dat elke bakkerslager had wel een schilderijtje hangen. Dat vonden ze heel raar, dat was in andere landen niet. Dus er was heel veel en dan is de 18e eeuw, daalt de economie, de vraag neemt af, er zijn nog heel veel schilderijen. Dus die worden gewoon verhandeld. We doen 18e eeuwers, die maken behangselstukken. Dus in kamers maken ze prachtige behangselstukken, omdat dat mensen nog wel vraag naar is. De gebroeders van Strij bijvoorbeeld uit Dordrecht, zie je dat. Dus dat je een zelfstandig werk hebt, zie je niet zoveel. Maar als je kijkt naar wat deze meneer deed, die maakte onder andere ook prenten. Die kopieerde oude meesters. Dus hij was gewoon echt wel bezig om zijn vak uit te oefenen, maar om zijn brood te verdienen. Hij kon dus niet, zeg maar, van de schoonheid van zijn portretten kon hij niet zelfstandig leven. Dit type schilderij heeft hij vaker gedaan. Ook een zelfportret met zijn vader, is hij zelf... De leerling en zijn vader is de onderwijzer.
dat hij naar prenten kijkt en naar boeken kijkt, dat heeft natuurlijk ook daar iets mee te maken. Hè? Hij was kopiëist en maakte prenten. Heeft er ook mee te maken. En het is helemaal met zo'n leerlingenmuts op. Hè? Ja. En de kleding is ook echt 18e eeuws. Hè? Want daarvoor hadden ze pruiken. Laat 17e eeuw was pruiken. En daarvoor hadden ze gewoon hun eigen haar, maar heel anders. En ik vind het heel erg leuk om te zien. Want die gezichten zijn al bijna 19e eeuws, hè? De manier van schilderen. Ja, ja. Dat is niet 17e eeuws meer. En het is gewoon knap geschilderd. Het is heel knap geschilderd. Ja. En je ziet het niet veel. Dat vind ik het leuke eraan. Ja. De prijs valt dan weer tegen. Je denkt, het is schaars. En het is, er is veel. Het is fijn dat we het dan zien. Dus je ziet er niet veel. Dan zou de prijs moeten stijgen. Dat is dan weer niet zo. En hoe komt dat dan? Omdat wat in de 17e eeuw gemaakt is, zoveel beter is. Ja, ja. Dat is zo'n niveautje hoger. En dit is gewoon meer een document uit de tijd. Je kijkt naar de tijd. En wat men toen belangrijk vond. Hè, het was een veel bravere tijd ook. Hè, dat zo'n leraar onderwijst. En die is dan braaf aan het luisteren. Doet zijn best. Ja. En dat ze in de 17e eeuw zie je wel eens wat schelmachtige schilderijen. Hè, dat het juist niet gaat zoals je verwacht dat het zou moeten gaan. Maar ja, als je er toch een prijs aan moet verbinden. Ja, dan wil ik nog wat over staat zeggen. Hij heeft natuurlijk wat frame friction hier. Hè, heeft wat geracht in zijn lijst. Hij is wat schraal. Hij is wat vaker schoongemaakt hier en daar en daar. Hij is nu weer vuil. Zou je kunnen verhelpen. Maar in deze staat, als je hem zou veilen, als je hem zou verkopen, krijg je er 2.500, 3.000 euro voor. Ja, ja, ja. En dat vind ik eigenlijk ontzettend weinig. Ja, het is meer waard eigenlijk, zeg je. Ja, ik vind het heel fijn dat het er is en dat we ernaar kunnen kijken. Ja. Ja, ja. Hier voor mij staat een prachtige kist uit het voormalig Nederlands-Indië. U weet, Indonesië, Nederlands-Indië was natuurlijk tot 1948 was dat een Nederlandse kolonie. En ongeveer in de jaren 30 heeft de voorvader van de eigenaar van deze kist het gekregen in Indonesië, in Nederlands-Indië, als geschenk voor iets wat hij heeft gedaan. Maar in ieder geval, dit is een prachtige kist die hier staat. Echt een mooie luxe gift set, zoals we het nu zeggen, uit de jaren 30. Met een schitterend zilveren theeservies erin. Ik zal het blad ook even laten zien. Er zit een heel mooi zilveren theeblad in Jogja zilver. Dat kun je eigenlijk pas zien als je deze kant ziet. Hij is heel zwaar, dus de kwaliteit van het zilver is ook heel mooi. En dat blad, als je dat neerzet, dan kun je daar dus deze theepot die hier zit, die kan ik er ook wel even uithalen. Leuk om te zien. Ik kan het allemaal even rechtop zetten. Misschien kunt u allemaal meekijken. Er is een melkkannetje. We hebben dus de theepot en we hebben een lepelvaasje. En dan hebben we hier nog een suikerpot. En dan zijn hier nog wat theelepeltjes en een suikerschepje. Nou, dit was ook toen in die tijd al een dure en kostbare set om dat aan iemand cadeau te geven. Dat gaf je natuurlijk alleen als iemand echt iets voor je had gedaan wat betekenis had. Het prachtige van deze set vind ik dat het zo mooi is afgewerkt met die mooie Jogja-motieven die je hierop ziet. Heel mooi, zware kwaliteit, goed uitgewerkt, mooie kwaliteit. Heel mooi dat de originele kist er nog steeds bij is, dat zie je niet zoveel, met dat batikdoek eromheen bespannen. Zo'n kist als dit schat ik dan ook op een 1500 euro. Ja, wat ik van deze buste nog vooral weet is dat die loodzwaar was en dat u twee hem terecht vervoerde in een kinderwagen, hè? Klopt. Ja, nou, dat begreep ik heel goed. Dit beeld, dat staat bij u thuis? Klopt, ja. En wat weet u ervan verder? Nou, niet veel, want het heeft bij mijn moeder gestaan. Het heeft bij haar oudste zus van mijn moeder gestaan. En het is dan zo doorgegeven. En het was alleen maar, ja, de bescheidenheid staat hier naast mijn stoel. Modesta, daar was Modesta, ja, Modesta, ja, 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 ja. Ze noemde het de bescheidenheid zo. Dat, en dat vertaald is uw dochter? Ja, ja. En die krijgt hem in de toekomst? Ja. Ik heb hem eigenlijk al gekregen. Ik heb hem al gekregen. Wat vind je ervan? Vind je hem leuk? Nou, daarom kreeg ik hem eigenlijk. Het was altijd mijn beeld als ik bij oma was. Ja. Ik moest altijd even. Nou ja, dat dus, kan ik me voorstellen. Nou ja, het sprak mij altijd aan. Dus, ja, ik ben blij dat u hem heeft. Nou, zeker. Ja, heel leuk. Ja, nou, dan gaan we naar Marcel. Want Marcel die kan ons er meer van vertellen, denk ik. Ja. Hoe oud is zo'n beeld bijvoorbeeld? Dit zou ik willen dateren zo rondom 1900. Mm-hmm. En dat is ook de tijd waarin de maker van dit beeld... Weet je? De maker weet ik, ja. Hoe weet je die? Nou, hij is aan de achterkant
achter de schouder, zeg maar, is die gesigneerd. Dat staat er in hele dunne beleiding in. Nee, hebben we nooit ontdekt. Nee. Want we keken altijd naar de voorkant. Ja, ja. Ik moet me voorstellen. Ja, je voelt hier iets, maar als je kijkt, dan zie je eigenlijk niets, hoor. Nee. Maar goed, je hebt het wel gezien en ontdekt. Wat staat er? Daar staat prof, dus van professoren, want het is Italiaans waar we naar kijken. De G van Giuseppe en de B van Bessie staat er dan. Giuseppe Bessie, dat is waar we naar kijken. En dat is een Italiaanse beeldhouwer die professor was aan de kunstacademie van Volterra. Italiaans dus ook. En Volterra is het gebied waar eigenlijk al sinds de 6e eeuw voor Christus albast wordt gewonnen, verwerkt, hè, tot kunstvoorwerp. Albast. Albast. Is dit albast? Nou, deels. Hè, de kleding is gemaakt van albast. Het is ietsje glaziger om te zien, hè, wat anders van structuur dan het marmer, want dit is marmer, wit, Carrara-marmer. En ja, bedenk dat dit dus helemaal met de hand uitgehouwen is uit dat gesteente door iemand die niet voor niets professoren was, omdat hij het namelijk wel kon. Ja. Maar elk haartje hier, het is heel fijn gedaan, dat is allemaal met de hand uitgestoken. Overigens, deze maker heeft ook meegedaan aan grote wereldtentoonstellingen. Die van Turijn, van Parijs, Saint-Louis. Daar is werk van hem getoond. En u zegt terecht bescheidenheid. Modestia is ook daar de vertaling van in het Italiaans. Het is een van de deugden, hè? Ja. Goh. Dat stelt ze dus ook voor. Ja, en wat was de bedoeling hiervan? Waar werd dit voor gebruikt in eerste instantie? Gewoon om op een schouw te zetten? Ja, een schouw of een sokkel of nou ja, op een plek waar het in ieder geval directe aandacht heeft. Het werd ook echt wel gekocht door kunstverzamelaars. Het is natuurlijk daarnaast ook decoratie, hè? Ja. Interieurverfraaiing. En dat past heel erg bij die tijd van de Art Nouveau. Waar we naar kijken. Ja, en met mijn lekenoog heb je de indruk dat het heel mooi en delicaat gemaakt is. Is dat ook zo? Absoluut. Het is heel mooi en delicaat gemaakt. De marmering in het gesteente is goed gebruikt. Dat is letterlijk zo uitgekozen. Mm-hmm. Het steekwerk wat de plooival is. Zelfs iets vergulde decoratie de hoofdtooi die ze hier heeft. En dat bloemetje wat net iets is ingevuld met een kleurstelling. Ik denk dat dat ook verguldsel is wat een beetje zwart geworden is. Ja, eigenlijk dingen waar u ook niets aan moet doen, want ja, dat kan natuurlijk ook allemaal af eventueel. Er is wel iets af. Er is wel iets af. Ja, hier, dit. Die hoek is er af. Die hoek die is uitgebroken geweest. Precies. Ja, precies. Ook wel weer gelijmd. Ja. En dat is natuurlijk op zich jammer. Dat is eigenlijk het enige minpunt dat ik eraan kan opmerken. Ja. Ja. En voor de rest? Ja, voor de rest is loodzwaar. Ja. Dat wel. Ja. Maar vertaalt zich dat ook in een aardige prijs? Ja, nou niet die zwaarte, maar wel die naam natuurlijk. Een zware naam, om het zo maar te zeggen. Een naam met gewicht. En ik zou daar toch een waarde van €2000 aan willen meegeven. Zo. Ja, mooi zeg. Ja. Nou, zo waar het is, ja. Schatgraven hier in Culemborg in het Elisabeth Weeshuis Museum zit erop. En dat betekent dat ik u namens het hele team van Schatgraven buitengewoon prettige feestdagen wens. En tot volgend jaar.